Jannewaard wie dit weekend het decor voor alle sterkste vrouwen en sterkste mooie van Nederland. Lies is goed weg hoor. Die heeft het tempo erin zitten hoor. En dan die zak, die 100 kilo, waar anderen moeite mee hadden. En hoe gaan hun daarmee om? Dat ziet er goed uit. Kom bij. Snel, Hoe komt deze wedstrijd hier nou naar Jannewaard aan? Nou, we organiseren 3 jaar voor het eerst de sterkste man van de Harderveen. En nou, daar worden in het wereldje wel wat op praat, dat het goed georganiseerd weer. En dan krijgen we de vraag van, nou, we de finale van de sterkste vrouw van Nederland en de sterkste man van Nederland, min 104 kilo, organiseren. Er zijn al deelnemers bij de vrouwen, er is 1 aanval en 12 bij de man. Je had zo net een nieuw record, hoorde ik. Klopt, ik heb een nieuw Nederlands record op de deadlift van 255 kilo. Wat moet je ervoor doen om zo verschrikkelijk sterk te worden? Ja, je moet toch echt wel een stukje discipline hebben. Je moet gemotiveerd zijn. Je moet echt keihard willen werken, dag in dag uit. Dingetjes ervoor weglaten. En heel veel eten. Heel veel eten. Hoe sta je ervoor vandaag voor? We hebben nu de eerste 2 onderdelen gehad. En de eerste 2 onderdelen heb ik gewonnen. Dat wil nog niks zeggen over de wedstrijd. We hebben echt nog 3 onderdelen te gaan. Maar ik sta er goed voor tot nu toe. Veel plezier, veel succes. Dank jullie wel. Wil je de sterkste man van Nederland worden, moet je doen wat de sterkste man van Nederland doet. Dat is heel veel eten, heel veel trainen, heel veel rusten. En je bezighouden met alles wat je groeiproces vergroot tijdens het wedstrijd draaien. Dus, Hoe vaak zit je in de sportschool? je bent geneigd om heel snel te overtrainen. Dus als ik zou zeggen 7 dagen in de week, dan dat is niet realistisch. Misschien zijn er mensen die dat doen. Ik haal het meeste uit 4 dagen ongeveer. Misschien soms 5. En is zij dan de eerste vrouw met 2 besloten? Ja, dat is ze. Dat is ze zeker. Iedereen kan het altijd zeggen maar het is de weg daar naartoe. Dat is belangrijk. Zeker, minder handen. Door! Ja, de mannen van Nederland. En ik kan u vertellen. Wauw, wat een ontknoping. Wat een ontknoping is dat. En dan klap ik niet de eerste plek, maar de tweede. En de derde plek. 13. Sterkste mannen van Nederland. 5.